up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arkibang lukumang ido debakan nga yu programa senang safe sa. Ide o taktori ma fosmi bijing na atori sa o lek ya dami tak ala despang odi in sernang. Wispetang, wisa nikeri, nikoroni, brokoponto, komoweno, para, wanika. We barung odi. En we aksuno pu har ustur ang ubangi puko arkide prespartori. Want ide wisdom nang bijimanam sei. Ano yung boy moro, ako bijino, en de taktori sabi. Omdat umusgo terug in bepaalde tori. Want bepaalde sma vergiet niet. Ano so masara Vikas? Ya, grantangi masara retak udah tidak pakai na programa. Berasa lobby wang membar ala desra namang. Zowel diaspora, maar natuurlijk daarmee luku diaspora, Nederland, België, Parijs, maar ook Caribisch gebied, Aruba, Bonaire, Curaçao, Amerika. En ik zeg altijd 1 miljoen Suriname in zijn totaliteit. Me baru fuja so uit wang sweet mountain bakan na of net luka programa en tidak mit do nga masra rut de sandef taki masra rut. Ja, tuurlijk sandef taki omdat die we go tap bepaalde tori sang bepaalde smafu bepaalde politieke partij in het geval deze NDP voorzitter leg uit en UNO leksana sepsa umus charen kong na volk omdat we go terug pusor afvolk omdat ujere dat mevrouw Simons konawang gedragscode en TMI desmai tak Nederlands da ulu pusana sepsa e broking sana ato dat precies sa inhoud van gedragscode moest der. Dus daarom tidak wotak operator dat die. Anso basara Vikas. Ja, dus sana sama masra rut. Misschien want ma ebije bari gedragscode misaptak yo gedragscode nou een bonsani. Natuurlijk. Isabi, Ja. Het maakt je als organisatie, Ja. laat mij zeggen, fundamenteel ook sterk, omdat je bepaalde dingetjes iwang voorkomt. Ja, ja. Isabi, maar temeluku a persoon sa proclameer gedragscode dat me hoor mi ati, maar meer nog me hoor mi ede. Ja. Ah? Ja, tuurlijk. Dus dan is dat yung masrapan kay barwan sani. Dami tak boy, if na soasande, you sabi yun na paramang. Ja. You sabi te, dami be kanga wasa paraseti. Ja. Ah? Ja. Kanda you kan gimoro uitleg tapatori dat. Omdat teren no, if pankana woordvoerder, dan weer Lucas Anso. Je kan een gedragscode, dat betekent dat je terug ook tutina maar also van gedrag in schreef, aman furu, aman horsma voor een gek, dat je luku de sansa bepsa. In principe, unufu sansa bepsa, moest ik mevrouw Simon Tagiere no, if je kan het to dat eigenlijk een heel top voor NDP in Puru, omdat te go, luku, parasiti, osobo panka bede aleide dape, oben osobo, next no bouw. Well, dan ben je na mo ang godoro masrarut. Ibus godoro. Da misap ete, Nee. sociale zaken de mabe abo minister. Ja. Ah? Ja. Moni lasi ooit die onderzoek aan Gomoro Fara. Ja. So, Manawa mafi partij. ja. Sumaksud minister bede baka? Minister misi kaba. Beda pe. Ah, bedape. Ay. Lasi, einde van de red playtak yung au libi politiek. Ja. Pe sukuru de leg dape de mai go. Ja. Daya buat trauma baka wama pe po her owi gabau kantoro. Ja. Gen familie. Ja. Ah, neefje onderling of zo'n schrijf gebouwd dape. Ja. Het valt ook onder corruptie. Ja. Dus, Masra Rutte, de man is mustaki, de man is de echte lansi grond, de man go knapu. Ja, en dan betegi masaraka Vikas. De luku Amarok tori. Luku dape, je retori dape. Amarok, amandi leg uit par miser leg uit over Amarok tori. Dama bede na LVV. Ja. Dama guanga Amarok. Dat je praat, je tak over gedragscode. Wel no. Asan het in principe boomlijk zei taki, maar if you look at NDP, Anogi atobja voor NDP. Laat dat duidelijk zijn. Ja? If you want it,
tek kwam voor groot gras, luko go inasani, dat je tax revitak jongen. Ja, als dan zei je doe, anobu, Nee, tap zo aan fasi. Helemaal. Doe het transparant, dat kan taki tak na dati. Want, misap ete, na school se opvang, amai barno in het parlement. Ja. Ah, Ja. you igi partij, ex-partijvoorzitter taki. Sama taki? Imek wanya patu ving. Ja. Anomi taki. Nee. Anomi, na you igi partijvoorzitter taki. Ja patu imek fasan. Ja. Dat die de wakanga gedragscode. Ja. Nogmaals. Hier en nog. Horis refaspotu, hora achterband vispotu. Because if je look at dat ook doet, dan misschien, ja, we die Samsa, Ja. van die, dat is maar op een centrum, toch? Mhm. DDB-centrum. Ja. Dat betekent eigenlijk gedragscode naar de tractorview. Ja. Toch? Die hemel waar maar op sang de eigenlijk in een macht over aan het allemaal het loop weg. Allemaal tegen strafu niks. En in principe je waardeert maar dat allemaal loop. Dat soort gedragscode je implementeren. Dat natuurlijk. Ja? Dat Maar natuurlijk. wat film? Jere zou want de mijn kader man de zogenaamde topkader voor de man. Ko jere de man. Hebben wij. Al moesten we geld lenen. Hey, I've seen this one, and I've seen this one. Ik ben er trots op dat we geld geleend hebben voor Wait a minute. Who are you? onze bevolking om niet te pinaren. De mensen staan voorop en niet de economie. Brasa, Yusha clip. Tegi mi eerder. Misabi, ja, mangsa titel vis de man neem. De mijn kader man doctorandus. Ja, ja. Ja, ja. Doctorandus de man is een kader man schreef. Ja. Damai tegi, sama taki masraret. Maar dat er economie. Ah? Maar dat er economie. Nanga a mooi woord ama leg je ama na next makanga economie. Nee. Dat ama leg je uit. En dan leg je uit ook toe tegelijk dat hier nog. Natuurlijk afvallig belangrijk. Maar if ina money, en ik want huishouding toch? In de dape, ina oso, ina money, dat van je zorgen je op ching. Van je zorgen vrouw. Wel no, en dit is het. De man bij bar leiderschap. Ja. Toen moest je tonen wat jouw leiderschap Ja. in principe was. Dat je bent zorgen man dat je anonanga lening. Nee. Maar dan je kennis. Je bent zorg ervoor dat je bent puur strana uit de pina. A financieel pina. Maar no, mensen weerstand, makkelijk. Wat ik je paima, pot is strana een probleem. Ja. Ja, en Dat na de man is karakter. en boel probleem ook. En boem probleem aan potuno ja. En aan een lening. 185 plus lening. Ja. Ja? Ja. En die de man is ook al leg je uit. Branga salobiwang. Met Gedragscode. parkeer de man die zie. De man kan gaan gedragscode. De man kan gaan wetdies. De man kan gaan dati. De man. Parkeer de man die zie. De man is na zomaar. Brief me. Nou wat klik no mo. Voor een partij dat hij geniet. En de rest. Watch your eye. Na de semman baka. De man doe je regeren. De man Lucifer kan. Dat Yusuf je de tak brada. Hey, sami nagya partij. Maar ano. You fout. No, ayuru doro. Kring you verstaan. Sapso si a regering die sego. Nanga abelay. En daarom is masa eficaz. Uno etak altijd in een programma die zie. Dat in luku dat NDP nou een actie. Dus je ziet, actie tap helemaal. Naar de schrijfman staat die naar actie. Ook al leg je uit over gedragscode. De man leg je uit van de modwing. De man verandert het systeem. Ze gaan niet meer stelen. Ze gaan alles netjes doen. Ze zijn engelen geworden. Maar jullie volk moest look authority. Want de man is de tong op scherp. De tong op de man scherp. De man legt op alles uit. En jullie volk moest gebruiken in verstand. En daarom, het programma is de Senat Sepsa. We chari go terug. Sorry, bepaalde zijn en we. Tja ook toesma. Sa saptori. Deskundige. Man, die legt bepaalde zijn uit. En daarom, we film ete jono. Voor sorunu. Va, wat voor vest, heel leg uit. Als de vos de passie preekt, boer, pas op uw ganzen. Het is gewoon een contradictie in terminus, wat daar gesteld wordt door de NDP-top. Niet de NDP-achterban, maar de NDP-top. Dat ze praten over integer leiderschap. Dat zijn woorden die de NDP-top eigenlijk niet in de mond moet nemen. Want ze hebben bewezen in de periode 2010-2020
alles te doen dat ver staat van integer leiderschap. Kunt u dat met een paar bewijzen staven? Ik hoef het niet te staven. Ik bedoel, de regering heeft vaak verteld en gezegd, ook na hun aantreden. En de VES heeft vanaf 2013 erop gewezen dat hun beleid zou zorgen voor grote problemen. Op het gebied van de begroting, op het gebied van het aangaan van diverse leningen. De VES heeft vaak, heel vaak, brieven gestuurd naar de regering en ook publiekelijk haar visie kenbaar gemaakt over het beleid, over eigenlijk het wanbeleid van de NDP-regering in de periode 2010-2020. Ja. We waren geen gesprekspartner van hun. Wij werden niet door de regering uitgenodigd, maar we hebben vaker gewezen. En de NDP-leiding, die nu de leiding uitmaakt, die was er toen ook. Ze zaten in verschillende staatsbedrijven. Wat hebben ze gedaan bij diverse staatsbedrijven? SLM, SEAL, CIHIVAS, noem maar op, EBS, luchthavenbeheer. Wat hebben ze allemaal gedaan? En dan praten ze nu over gedragscode, over normen en waarden. Wat de NDP moet doen, wat de NDP-leiding moet doen, is laat zij zelf intern een onderzoek doen. Laat ze zelf nagaan wat hun mensen gedaan hebben in die periode. Wat ze het volk hebben aangedaan. Laat ze het benoemen. En laat ze zeggen hoe ze denken dit te corrigeren. Prasa, you schrijf je jere sa Masra Girdari na secretaris van VES. Die leg uit. Amai leg nu uit. Laten ze intern hun eigen enquête ofwel hun SWOT-analyse maken. SWOT-analyse de ma moest go meki voor de ma intern partij. In alle de parastatale bedrijven, sa de man doen. De man broko de intern. Intern de man broko de. En dat tide de man die si wan blasbo heva toren lek dat de man au doe moro betre. Paranga salo biwan. Lek yo wan hè voor akondre. Kom leg je uit dat NDP ab wan mentaliteit. En het is alom bekend in Suriname. Ze zijn een partij van frieters. De ma e nyamoni de ma no mango om nanga money. De ma si money to masraret. Ja. De ma lau, de ma broeia. Die met bossing. De ma bossing. Ja. Dat zelf de ma partij schrijft takiongu. Unu zorg ervoor dat u lasa verkiezen door uw eigen willen en dan. Ja. Dus branasa lobbywan. Te wan bigi man en de man is aan een lolo man. Ja, men gidari aan een lolo man. Nou een organisatie zij vertegenwoordigt alle de economen in Suriname. Min ook bang atori jaso. Bovenus mij vergiti. Die regering die si country aan. En dan mij bari facto. Ja, zij de vakbond negostrati, zij de organisatie, de belangenorganisatie negostrati. Wel, kami tegi de masa op de mine dati. Isa zij de man negostrati, omdat president ek karde man. Kon kos donata fra. Takangami, konanga de plan. En adoro altijd uit voor president voor Roko samen. Dat na leiderschap. En natuurlijk al had je bere no. Ja, al had je bere. Omdat je leider no saps donata fra. Die mama sabo doet. Dat alle die presidenten ontvangen en nieuwe groep, is het werkgroep, dat vanuit het ministerie aannemen wakada, was het werkgroep voor zorgen ervoor dat asan etik progress. Dat die dingetjes gedaan worden voor het volk. Wel, you know, bij Abba kennis dat, you know, bij Abba know-how dat die, wel, een president is hebben, dat na een verschil. Ja, dat na verschil. Daarom leg meneer Limbo, die legt bepaalde zaken uit. Ook hoe dat hier, voorzie. Je weet dat over leiderschap. Deze president Abbas Anati. Voorzie, die begon op persconferentie. Toch? Dat limbo best doen dat, hè? Dat limbo wil denken persman dat hier, no? Waar persconferentie Tamara, maar om ze den vragen komen vooruit. Vooruit om ze niet komen, omdat Asabi dat de vragen bekomen rechtstreeks, live. De president zou zitten en denken van, ik ga de familie beantwoorden. Ja, dat natuurlijk, je maar tralala. Natuurlijk, dus. Je wanneer aan vooruit, we bestudeerden man, maar je ziet dat aan leiderschap. Een leiderschap natuurlijk doen, dat de vragen komen met jou, dat je moet antwoord aan mannen direct. Onderbouwd ook toe, maar Sasa ne como nele. Maar misschien wasani, we film voor Master Winston. Hier is samen dat te leggen.
Dat ook de actiebereidheid bij mensen. Want samen ook vet aan de man die voetbal bouta bakken. Precies. Dus we hebben juist tegen bouta gestemd. Dus laten we kijken misschien. Maar is het niet gebleken dat bouta toch wel beter was dan wat we nu hebben? Boy, dat is de grote leugen die men constant probeert te vertellen. Dat is niet waar. Zogenaamd was die schuld niet. Nee, maar dat is niet van die schuld. De manier hoe de regering het land draaide in de tijd van maar Bouter ik kan je en zeggen, nu. ze hebben het kunnen maskeren dat het land in grote problemen was. Ze hebben alle reserves opgemaakt, $1 miljard, maar klaar money, maar spanning. En we hebben een paar leuke dingen kunnen doen voor de bevolking. Praatpakket, die koers kunstmatig laag houden, dollars bij serie, je weet, de van Tjotelal kent u nog. Terwijl Tjotelal bij de boenkop dollar, dubbele prijs op de zwarte markt. Kregen een aantal mensen goedkope dollars. En dat was prettig toch, dat je over goedkope dollars kon beschikken. Dus ze hebben een paar dingen gedaan voor het volk. Daardoor hebben ze ook een redelijke verkiezingsuitslag. Ze hebben toch 16 zetels gehad. Terwijl ze eigenlijk 0 zetels verdienden. Ze hebben het land... 0 zetels? Ja, ze hebben het land voor de tweede keer in 10 jaar, in een recessie gedompeld. De cijfers liegen er niet om. Gaat u naar de centrale bank statistieken. Toch ontkennen ze dat ook, hè? Omdat ze leugenaars zijn. Ook leugen. Ja, Pamir Bang. Hier Sarah moet daar leg uit, wisten leg uit, dat de vorige regering voor het volk aspoto. De joku, de liga volk. Toch? Maar oorlijk sernaman, hoe servicie sarama doen aan de centrale bank. Hoe servicie sarama doen aan de reserve sabe dape. De maskater ala de todati. Dus oorlijk sernaman, dat men legt alle lis uit, als sernaman no dom, u koni. U saprit. Dus wie swama kon leggen bepaalde zaken uit, hoe schrijft dan checkatori en u zie en ramutat. Wisten en leg uit ook toe van de man en liga afvallen. En zo maar efficace. Daarom heb je boze aan mij leg uit. Ze zouden in principe 0 zetel moeten krijgen. Ja. 0 zetel. Dat geeft aan hoe slecht ze dat hebben gedaan. Die de man kiest de man ruimte voor 10 jaar akkoord en masra. 10 jaar. 10 jaar. 10 jaar. Ja. Mi abdalek een foto mosorunu. Maar branga salo biwang. Im hoor rekening. Want de mijn bar net in een clip ook toe. Dat de vorige regeringen toch beter. Toch beter. De money bij mopo. Voor centrale bank. Ja. Voor infinier. Tapa mark. Tja de money wat je tellen. Hoe vergeet die? Man beknap in bigi rij lang rij dat voorbij aardappel naar je basislevensbouw. Hoe vergeet die? Precies zo bijna mensen. Het is niet leuk om het te zeggen. Like jongen moet tegen ook. Het is niet leuk om het te zeggen. Maar het zijn de naakte realiteiten. En men probeert voor leg uit vooral de jongen voor jassen uit dat programma ook te werken. Masra Rut. Ja. De man begreep dat hij de man ook kon leg je uit, jongen. De man give you this, de man give you that. De asa de man kon in regering. Miere bosa de man teki. De man kon in regering. Wel, soort garantie hebt dat de man ook regering. Dus dat is? Soort garantie hebt dat de man ook regering. Dus dat is een stukje misleiding. Dat sane zit nu in een kondre van AHP tot 7% lening. De NOAA-fonds dit daarbij. Dat kredietfonds dit daarbij, dat studentenfinanciering dit daarbij, dat bouwprojecten nu allemaal. Zat de man bij moest klari, toch? Pak op en nu plus minus bijna 30.000 grondbeschikkingen en BV's zijn uitgereikt. Wilt u maar zeggen dat de no thing? De ma ook on, de ma doen more beter dan nu? Wel mijn mensen. Na Larry Cook, brip me, na Larry Cook. De man na de sema disi PND project. Ja. Na nga ome show tam de man meki tak de man einde van de rit moesten de mensen $45,000 tot $50,000 betalen voor een kapotte woning. Ja. Dat er geen water bij elk huis was aangesloten of is aangesloten nog steeds. Ja. Ja. En die de meneer PND en wakai hij poerde maar uit Osso. Wat was het toen, mijn mensen? En Suma moest los een probleem op. Een leider van Kondre moest los een probleem Precies. op. Voor een oude regering.
Ja. Het is hard, Bradangasa. Het is niet leuk Ja. om het te zeggen. Want na unusranamang, de dina film die zie. Ja. Het gaat niet om iemand anders. Het gaat om onze eigen Surinamers. Ja. En suma doen we, unu egis ranama zou bepot in regering. Ja. Ja. Dis nog pa more ko ete wan project ko. Mi aba informatie. Ja. Me liben ja so ete. Bradangasa lobby wang. Het is nu het moment om ervoor te zorgen dat je te kwam wijs besluit. Als een nego om dat je na VHP of wat any, hij go om wie lekstra naman. En met takje ook toe ja zo masra rut. A president moest roko in a parlement nanga de leader. Voor zorgen ervoor dat een anticorruptiewet en een spaar- en stabiliteitsfonds en een welvaartfonds, de fonds en productiefonds, de standaard moest bij kom nu ook toe. Natuurlijk. Ja? Ja, ja. Laat dat ook duidelijk zijn. En ik roep het ook op, ik zeg het ook keihard aan de president, dat de standaard moest doen. Ja. Maar dan asa lobbywang, mi heb etewan sangi judema. Laat tudri di wa masen wa sangi mi. Dat we jere amandisi ook toeno voor een organisatie voor Fest. Jere, nou maar is de voorzitter van Fest. Hoe heeft de NDP eigenlijk de economie van Suriname verzwakt en keer op keer voor een crisis gezorgd? Om concreet antwoord te geven op je vraag, er is veel aan maatregelen genomen wat verkeerd heeft gewerkt. Wij als Fest hebben dat op tijd geconstateerd, aanbevelingen geven om bepaalde dingen niet te doen, maar met name wat je wel moest doen. De overheden hebben niet geluisterd, met name ook de overheid die er staat van 2010 tot 2020. Nu zitten we met een ontzettende verlies aan koopkracht, grote armoede in de samenleving, bepaalde mensen die echt een struggle hebben om uit die armoede te komen. Dus dat is het eerste wat we constateren. Het tweede wat we constateren is dat het moeilijk is geworden om direct een formule te vinden om deze twee factoren, maar ook factoren die ons land naar een grotere hoogte moeten brengen, om daar een oplossing voor te vinden. Ja, Pamirman, Lukumang, Arkimang. Hoe Arki a voorzitter voor Fest, maar leg uit ook toe dat ama bebi chateau dat die. En de vorige regering nooit benodigd de maas uit voor contactie, want de man beschikbaar dat die ook kiesprobleem. Alleen is er maar beleni, ama be waarschuwen, maar vorige regering nooit nodig de man uit. In principe, de vorige regering, de beschikbaar de maas schreef. En je begrijpt ook toe, de man samen die na coalitie, beleg a regering uit dat hier no, probleem o te kunnen. En na coalitie toen, onder leiding van Jan, beleg ook toe dat volk, hoor rekening. Dat alleen is er maar ze leni. O kiesprobleem, maar bij elkaar zeker van voorschot. We hebben een pakket bij een, maar achteraf we pay. En dat beleg uit, Jan beleg als dat uit ook toe. En a voorzitter van Fest beleg als dat uit. En daarom, Masra Rut, daarom, net niet halen ook toe, en ik ga het weer nog een keertje naar voren halen. Een verschil biggie. Hou dat vast. Die Chan, of laat me anders zeggen, die VHP kiest 20 zetel en dan zat dat ook voor een regering. Ja. COVID-BD, Masra Rut. Ja. COVID-BD. En toen allemaal budget zijn briefie, gidding, organisatie, profit, non-profit, belangenorganisaties, stichtingen, kinderhuizen zelf. Misaptak werden Zoom-meetings gehouden, tripartiet overleg bij de DP ook toe, om te weten wat de status van Suriname is, sociaal-maatschappelijk. Ja, beleggen. Ja, Bovorus maar vergeten. Dat tine de man ik was strati, omdat er wederzijds goed verstandhouding is gaan ontstaan. Ja. En een stukje vertrouwen voor herstel aan de economie. Maar vorige leider, no sabesan dat hij kon. Hoeveel keren heeft hij wel eens een keertje in een meeting gezeten? If je go nu op een FB-page voor president, of zelfs voor een gov, dan zie je dat hij de hele dag zit met organisaties voor wissel, voor gedachtegang. En pot die beleid tap tafra, tak amaka chargo. Ja. Mam nog babaranga sa, mi abo a foto giyo. Luka foto disi, en dan mo piki bepaalde manja so tidi na programma. Mi hoor mi tumsi lang a vol, mi no be taki, mi be luku no mo, manu asari kaba. Ja.
asari ka ba? Masra lembo, ye bari leiderskap wel. Apensa yu broko, dat na yu fo. Omdat you no mango na nga system. Dat amay pot onder minister, na wa wet de dape ama mag doe. Ama mag doe. Dat you no de in staat, of a vorige regering no be de in staat, de man. Maar you change si van dat minister mi man. Si van dat minister you change. Wij gaan geen ruzie maken met onze eigen coalitiemensen. En coalitiepartners, kom ik corrigeren. You yagi NDP, ABOP, sorry, you yagi ABOP, you yagi PL, you want go regeren. Dat is arrogantie, mi man. Dat is arrogantie. Dat noem je geen leiderschap. Leiderschap geef je aan, dat brada, we nasranamang en we roko together. We roko together, we look a biggie belang voor Asrana people. En ja, tepchi keskeside, dat we set order. En natuurlijk obron yu bakajari. Mi sabi like yowang, obron yu bakajari. Ma, sap na nga suma yu de bisa. You denk tak altijd alasan sa ye taki, une yere, we yere tu, we shitu, mam ne piki. Inom denk tak asen fe happy, lek va fosi, na dati. Dis na wat trafi happy. Laat dat duidelijk zijn, mijn mensen. Luku a grafiek dape, Lembo, luku a grafiek dape. Sorry you achterban en make you gedragscode voorzitter. Leg uit samsa dape. Da you gentle, da you biggie. Mano nanga sandisi. Me bari, one sweet day. Maar nanga salobi. Het lijkt dat ik een beetje boos word. Het is niet boos. Sommige mensen hebben antwoorden nodig. Het is genoeg geweest. Het gaat niet om Fikash. Het gaat niet om VHP. Het gaat niet dat wij weer in de regering willen komen. Maar het is een strijd die wij uitzetten nu. Dat de mij brainwash afvallen, Masra. Ja, maar dat is belangrijk toch. UNU van programma die ze dan heeft staan. Afvallen moet sabi dat UNU is soort precies vasante. UNU kan nog een draai. Je ziet nog NDP leg bepaalde zijn. De man kan gedragscode. Alles op staan. Maar ina brief next dape. En daarom UNU de Masra Fikas de midden. Masra Gambo de, we soort afvallen dis na atori. En afvallen fusernang uno domoro. En desmasa no demoro. De manati we kan leggen uit tak bepaalde tori dat de man. Dus de begrijp next. No. Desma no kan go goed op de laptop dat de man volgt alle de tori. Sasa neuroko. En daarom, het programma is belangrijk om arkik altijd en om luku en om gebruiken verstaan. Anders is het Fikas. Zoals aan de bernangasa lubiwa. Misschien masra tijd door ook ba masra dus om tapa programma maar voor janso uit me bar alas ranamang tak horis rana kring mis belangrijk sani misschien ook to tak masra riad voor always sit want to pompo nieuw pompo amachar naar de sluis. Ik weet even ook nog niet of het al geïnstalleerd is of zo, maar je zorgt ervoor na Utah bere tak de pompo bij en die de sani installeren. Ik hoop dat het heel snel in place is, dat dadelijk te bigi alleen komt, dat we op zo'n bigi probleem naar ontwatering. En natuurlijk, no bong de petflessen, no bong de butter, no bong de plastic zak in de gotro, tak de gotro koffer. Stop. Zet het netjes in een vuilniszak. Laat het afgevoerd worden. En me baru ang grantangi disnafication. 2.0. Ja, maar voor zo'n tapu. Maar achter de ramang, je ziet bepaalde man neko uit ook toe, maar ja wanjari, ja wang, ja trauma op ching, maar altijd ik kan pranwasani. Die pranwasani daarna ik kan oosbaka, dat je je voor ko uit. Vanuit het programma die zie, we leggen uit en met actie. Dat volg het programma die zie. Volg senang sepsa, dat UNU, Fikas, Deira, Masra Gambo, sa Chade Sang Yunu, precies van de sande. Dat voor grantangi en te wantralisme.